Nederlandse gesprekken op school. Een rooster lezen en vroege lessen bespreken. Dutch conversations at school. Reading a timetable and discussing early classes. Hallo, lieve Nederlandse leerling. Hello, dear Dutch learner. Laten we samen lezen. Let's read a story together. In dit verhaal oefen je roosters lezen. In this story, you'll learn to read timetables. Je leert ook tijden zeggen in het Nederlands. You will also learn saying times in Dutch. De titel van het verhaal is... The title of the story is... Daan en Carlijn lezen het rooster. Daan and Carlen read the timetable. Laten we beginnen. Let's begin. De schoolmuur is grijs. The school wall is grey. Het bord hangt middenin. The board hangs in the middle. Daan draagt een blauwe jas. Daan wears a blue jacket. Carlijn heeft rode schoenen. Carlien has red shoes. Een klok tikt zacht. A clock ticks softly. Daan leest het rooster. Daan reads the timetable. Carlijn wijst naar maandag. Carlen points to Monday. De eerste les is om 8 uur. The first lesson is at 8. Daan knippert, heel verbaasd. Daan blinks, very surprised. Carlijn lacht om hem. Carlin laughs at him. 8 uur? Zo vroeg? 8 o'clock? So early? Ja, om 8 uur. Yes, at 8 o'clock. Antwoordt Carlijn heel rustig. Carlijn answers, very calmly. Daan zoekt de dinsdag. Daan looks for Tuesday. Hij ziet 2 vakken. He sees 2 classes. Carlijn telt 3 regels. Carlijn counts 3 rows. De letters zijn klein. The letters are small. Daan buigt dichterbij. Daan leans closer. Carlijn tikt op woensdag. Carlen taps Wednesday. Er staat 9 uur. It says 9 o'clock. Niet slecht, zegt Daan. Not bad, says Daan. Maar waar is Jim? But where is Jim? Carlijn zoekt de vrijdag. Carlen looks for Friday. De gymles is om 11 uur. Gym class is at 11. Daan maakt een gek gezicht. Daan makes a funny face. Carlijn grinnikt en wijst. Carlin giggles and points. Dat is later, zegt zij. That is later, she says. Dan ademt diep in. Daan takes a deep breath. Hij leest nog eens. He reads once more. Maandag heeft taal om 8. Monday has language at 8. Dinsdag heeft rekenen om 9. Tuesday has math at 9. Woensdag heeft lezen om 10. Wednesday has reading at 10. Donderdag heeft muziek om 11. Thursday has music at 11. Vrijdag heeft gym om 11. Friday has gym at 11. Carlijn zegt, mooi overzicht. Carlen says, nice overview. Daan wijst naar maandag. Daan points to Monday. Welke lees is dit? Which lesson is this? Carlijn leest taal. Carlen reads language. Dat ken ik. I know that. De bel gaat hard. The bell rings loudly. 2 leerlingen rennen voorbij. 2 pupils run past. Carlijn blijft bij het bord. Carlen stays by the board. Daan telt de dagen. Daan counts the days. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, zegt hij, lachend. He says, laughing. Carlijn wijst naar de klok. Carlin points at the clock. Het is 8:30. It is 8:30. Daan lacht om zijn fout. Daan laughs at his mistake. Goed geleerd, zegt Carlijn. Well learned, says Carlen. Ze lopen naar klas 1. They walk to class 1. De gang ruikt naar krijt. The hallway smells of chalk. Daan draagt zijn tas. Daan carries his bag. Carlijn draagt haar schrift. Carlen carries her notebook. We halen het, zegt Daan. We will make it, says Daan. Ja, wij snappen het. Yes, we understand it. De juf staat klaar. The teacher is ready. Zij ziet hun rooster. She sees their timetable. Daan wijst weer. Daan points again. Taal om 8, zegt hij. Language
At 8, he says. Carlijn knikt goedkeurend. Carlijn nods approvingly. Rekenen om 9, zegt zij. Math at 9, she says. Het bord voelt minder eng. The board feels less scary. Daan glimlacht breed. Daan smiles widely. Carlijn tekent een ster. Carlen draws a star. Op het bord, rechtsboven. On the board, top right. Daan ziet een rode lijn. Dan sees a red line. Carlijn ziet een blauwe pijl. Carlen sees a blue arrow. Die helpt, zegt Daan. That helps, says Daan. De pijl wijst naar woensdag. The arrow points to Wednesday. Daan noemt de tijd. Daan says the time. 10 uur, toch? 10 o'clock, right? Carlijn schudt haar hoofd. Carlen shakes her head. Nee, dat is woensdag. No, that is Wednesday. Daan kijkt nog eens. Daan looks again. Hij ziet 10 uur. He sees 10 o'clock. Aha, nu snap ik. Aha, now I get it. Carlijn lacht weer. Carleen laughs again. Zij wijst naar donderdag. She points to Thursday. Muziek is om 11. Music is at 11. Daan tikt op muziek. Daan taps on music. Dat is leuk. That is fun. Carlijn knikt en grijnst. Carlijn nods en grins. En vrijdag is Shim. En Friday is Jim. Daan doet stoer. Daan acts tough. Maar zijn handen trillen. But his hands shake. Carlijn ziet dat. Carlen sees that. Geen zorgen, zegt zij. Don't worry, she says. Daan knikt langzaam. Then nods slowly. Hij pakt zijn pen. He grabs his pen. Carlijn geeft papier. Carlen gives paper. Samen schrijven zij tijden. Together they write times. 1. Maandag, 8 uur. 1. Monday, 8 o'clock. 2. Dinsdag, 9 uur. 2. Tuesday, 9 o'clock. 3. Woensdag, 10 uur. 3. Wednesday, 10 o'clock. 4. Donderdag, 11 uur. 4. Thursday, 11 o'clock. 5. Vrijdag, 11 uur. 5. Friday, 11 o'clock. Daan zegt, ik heb het. Dan says, I have it. Carlijn zegt, wij ook. Carlen says, we do too. De juf lacht, tevreden. The teacher smiles happily. Het rooster staat goed. The timetable is correct. Daan zet een vinkje. Daan makes a tick. Carlijn zet er 2. Carlen makes 2 ticks. Nu is het duidelijk. Now it is clear. Zegt Daan zacht. Daan says softly. Ja, heel duidelijk. Yes, very clear. Antwoordt Carlen blij. Carlen answers happily. Ze lopen naar buiten. They walk outside. De zon schijnt geel. The sun shines yellow. Daan kijkt naar zijn lijst. Daan looks at his list. Carlijn kijkt ook. Carlen looks too. Maandag eerst taal, zegt hij. Language first on Monday, he says. Dan rekenen, dan lezen. Then math, then reading. Daan steekt zijn duim op. Daan gives a thumbs up. Carlijn maakt een grap. Carlen makes a joke. Geen gym op maandag. No gym on Monday! Daan doet alsof hij zucht. Daan pretends to sigh. Maar hij lacht meteen. But he laughs right away. Daarna oefenen zij samen. After that, they learn together. Om 8 uur, zegt Daan. At 8 o'clock, says Daan. Om 9 uur, zegt Carlijn. At 9 o'clock, says Carlen. Om 10 uur, zegt Daan. At 10 o'clock, says Daan. Om 11 uur, zegt Carlijn. At 11 o'clock, says Carleen. Ze wijzen om beurten. They point one by one. Het rooster wordt een spel. The timetable becomes a game. Daan wint bijna altijd. Daan almost always wins. Carlijn wint met lachen. Carlen wins with laughter. De bel klinkt weer. The bell rings again. Tijd voor de pauze. Time for the break. Daan pakt een appel. Dan takes an apple. Carlijn pakt 2 appels. Carlen takes 2 apples. We kunnen dit. We can do this. Zegt Daan met een appel. Says Daan with an apple. Jij leest snel. You read fast.
zegt Carlijn trots. Carleen says proudly. Daan bloost een beetje. Daan blushes a little. Carlijn eet snel. Carlijn eats quickly. Dan lopen zij terug. Then they walk back. Het bord is nog daar. The board is still there. Maar nu is het simpel. But now it is simple. Daan leest zonder stoppen. Daan reads without stopping. Carlijn hoort geen fout. Carlin hears no mistake. Maandag, dinsdag, woensdag, Monday, Tuesday, Wednesday. Dat zegt Daan hardop. Daan says aloud. Donderdag, vrijdag, Thursday, Friday, zegt Carlijn zacht. Carleen says softly. De twee kijken tevreden. The two look pleased. De schooldag is duidelijk. The school day is clear. Daan stopt het papier weg. Daan folds the paper away. Carlijn zet haar tas neer. Carlin sets down her bag. Morgen weten zij alles. Tomorrow they will know everything. Het bord blijft hangen. The board stays up. Daan en Carlijn lopen weg. Daan en Carlin walk away. Woorden om te onthouden. Words to remember. Rooster. Timetable. Board. Board. Maandag. Monday. Dinsdag. Tuesday. Woensdag. Wednesday. Donderdag. Thursday. Vrijdag. Friday. Lesson. Taal. Language. Rekenen. Math. Lezen. Reading. Muziek. Music. Gym. Klok. Klok. Uur. O'clock. Appel. Apple. Pen. Tas. Bag. Heb je je geabonneerd op het kanaal? Have you subscribed to the channel? Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Thank you for watching. See you in the next video.